Allemaal welkom hier namens het Oranje Comité, waar ik zelf geen lid van ben, maar waar ik vandaag voor mag spreken. Dus ik ben daar heel vereerd mee. Dus ik mag de ceremonie vanmorgen doen. Mijn naam is Richard Sla, ik ben hier gereformeerd predikant ter plaatse. Ze hebben mij dus voor vanmorgen gekozen. En denk van, je kiest een dominee. En als je kijkt naar het weer, dan was dat denk ik wel een goede beslissing. Het goede weer, dat komt natuurlijk ook de fietsers vandaag goed van pas. Jongens, meisjes, waar zijn de fietsen allemaal? Ik heb al wat gezien. Prachtig. Het ziet er mooi versierd uit. Hebben jullie er zin in? Ja. Ja? Gaan jullie straks een hele grote afstand fietsen? Ja. Nee? Maar wel? Wel een stukje, hè? En straks, aan het einde, haha, ik zeg het zo. Mooi dat jullie er zijn. Mooi dat jullie de fietsen meegebracht hebben. Straks een hele mooie tocht. Dus iedereen welkom hier. Ook de bewoners van de Bolster. U zit weer op de eerste rang. Het is ook niet helemaal eerlijk, want ja, jullie hebben het eigenlijk wel slim aangepakt. Jullie hebben gewoon de tuinstoelen. Als ik hem mee had willen nemen, had ik een hele eind moeten slepen. Dus ik moet maar staan. Maar mooi dat u er ook allemaal bent. Welkom. Wij gaan hier dus ook niet zitten. Wij gaan Koninginnedag vieren. Hè? Koninginnedag, een prachtig mooie dag. Helemaal met mooi weer. Een dag om vrij te zijn en om blij te zijn. Blij met het Koningshuis. Je zou zeggen, oranje boven, hè? Leve de koningin. Zo is het, hè? Goed. Afgelopen week kwam mijn oudste, die nou vanmorgen nog niet hier is, die is dus op de vrijmarkt vanmorgen. Mijn oudste die kwam met het verhaal thuis dat Koninginnedag gevierd wordt, niet voor onze koningin, maar voor haar moeder. Toen realiseerde ik mij dat prinses Juliana alweer 8 jaar geleden is overleden en dat geen van de kinderen die vandaag met de fietstocht meegaan koningin of prinses Juliana zelf nog hebben gekend. Dat is toch wel wat, hè? Maar goed, wij gaan straks de vlag hijsen. Uiteraard ter nagedachtenis een beetje aan koningin en prinses Juliana, maar zeker ook voor onze huidige vorstin, haar majesteit koningin Beatrix. En sommigen zullen bij het hijsen vandaag misschien ook wel denken aan de zorgen om prins Friso, ook dat mag en dat kan. Dus we gaan zo de vlag hijsen en daarna gaan wij een aantal liederen zingen. Wat gaan we verder doen? Zo straks, rond 9:45, gaat de optocht met de versierde fietsen van start. Een mooie tocht door het dorp. En ouders, willen jullie wel graag de kleine kinderen zelf bijblijven en even met de fietsen meegaan als dat nodig is. De optocht eindigt straks. Waar eindigt die? Ergens? Gerak. Ja, inderdaad. De optocht eindigt bij het gerak. En daar krijgen jullie allemaal die een versierde fiets meenemen een aardigheidje, las ik. En wat is nou een aardigheidje? Nou, ik word er heel nieuwsgierig van. Weet je het al? Iets lekkers. Nou, dat denk ik ook. Maar dat is altijd, de mooiste aardigheid voor kinderen, hè, als ze iets lekkers krijgen. Bij het gerak is er dan ook voor de kinderen stoepkrijt en dat is wat speelgoed. Als we namelijk even moeten wachten of als je al heel vroeg daar bent, dan kun je daar ook even spelen. Want om 11:00 gaat dan bij het gerak de grote fietspuzzeltocht beginnen. En die fietspuzzeltocht die is uitgezet over een afstand van 15 kilometer ongeveer. Volwassenen zijn erbij. Ja, 15, dat is makkie, hè. Dus, maar de ouders moeten nog wel 1,5 euro voor betalen. En de kinderen 1 euro. Een euro. Goed, maar je krijgt daarvoor wel onderweg iets lekkers. Een natje en een droogje. Dus dat is wel de moeite waard. De puzzeltocht hebben wij vandaag weer aan Geert Wilds te danken. Geert, waar ben je? Bedankt. Goed, en als u blij bent met het gebeuren hier vanmorgen en met wat er allemaal georganiseerd wordt, dan en wilt u dat het ook zo moet blijven, dan denk dan even, voor het geval u dat nog niet hebt gedaan, aan de giftenpot. Die vindt u straks ook bij het gerak. Verder heb ik eigenlijk niet zoveel te vertellen. Dat hoeft ook niet, hè? Want we zitten hier niet om speeches aan te horen. Maar ik zou zeggen, geniet lekker en doe niet gek. En als er wel wat gebeurt, is er gelukkig ook altijd nog EHBO. Ik zeg maar zo, Peter Mitverling. Dan... Een verleden.